de majesteit. Ik was door de kap. Kijk, daar kom je aan hoor. Goed zo, keurig. We doen het portier even open, mevrouw. We zullen even kijken wat we kunnen doen. Oh ja, ik heb het al gezien. U blijft gelukkig keurig hangen. Probeer inderdaad je voet op het dak te zetten, jezelf terugduwen in de stoel. De sluiting mag je nu indrukken, kijk, maar je kan nooit meer vallen. Juist, en nou ga je die kant naar binnen wegrollen. Heel langzaam wegrollen. Kijk maar. Kijk even hierin, alles goed? Ja, alles goed. Nou, je hebt het fantastisch gedaan. Nou, dankjewel. Zie je, dus je hebt gelukkig niet als eerste die sluiting ingedrukt, maar dan gaat het helemaal mis. Doe voorzichtig met eruit komen. Nou, graag gedaan.